Hoeveel uren breng jij hier nou zo door? Veel te veel. Ik denk dat er toch wel 700, 800 per jaar zijn. Maar je zit hier dagelijks hier beneden? Ja, op het moment dat er echt weer een serie producten de deur uit moet, dan zit ik hier echt hele dagen beneden. Van 's morgens 9 tot 's avonds 12 of zo. En dan gaat het weer wat buiten is een beetje aan me voorbij. Maar andere dagen zit ik gewoon de hele tijd boven te werken. Gelukkig wel. Maar is dit het vervelende klusje eigenlijk? Ja, dit is gewoon echt... dit is ook reproductiewerk, hè. Het is, als je een nieuw ding maakt, de eerste keer is altijd spannend. Maar de tweede al minder. En de 8e in een serie, dan heb je het eigenlijk allemaal wel gezien. Maar je moet toch je best blijven doen. De 8e moet net zo goed worden als de eerste. En dat vraagt wel wat discipline meestal. Dat je niet vervroegd ophoudt met je werk. Jouw beelden staan natuurlijk bekend om een fantastische anatomie. Hè, de spiergroepen mooi uitkomen. Maar ja, dit kan je je kan het beeld eigenlijk gewoon weer opnieuw maken als je het terugkrijgt van de gieterij. Daar komt het bijna op neer. Alleen de hoofdvorm is er. Ja, nou, je bewerkt alleen het oppervlak. De vorm, die is er inderdaad. Maar het is dus het afwerken van het oppervlak. Dat valt mee hoor. Hier zie je ook niet zoveel aan, maar op het moment dat dit dus gepatineerd is en dat wat gaat glanzen, dan zie je hier toch gewoon alle spieren en ribbetjes en zo zie je weer in terug. Het is wel een probleem als je plekken zoals dit hebt, hier lopen een aantal ribben doorheen. En als je dat door iemand laat afwerken die geen kennis van anatomie heeft, dan slijpen ze dat tjak in één keer glad. En dan zie je later opeens dat hier de ribben ophouden, terwijl ze hem door hadden moeten lopen. Maar het hoort er gewoon bij. Je kunt het wel door andere mensen helemaal laten doen, maar dan blijft het toch altijd de hand van een ander die dat afgewerkt heeft. En wil je echt dat het helemaal je eigen signatuur heeft, dan ben je wel verplicht om op zijn minst de laatste hand er gewoon zelf aan te leggen. De manier waarop ik werk, dat is vaak dat ik kleine details zoals ribben, ruggengraat en zo wat overdreven aanbreng op het origineel, zodat ik later in de holle was het beter kan afwerken. Je ziet, het zijn hele mooie lichte schaaltjes die je eraf haalt. Want als je zo'n formaat met gips moet maken, dan zit je zo aan 1,30 kilo aan gips die je er omheen hebt zitten op een gegeven moment. Ik plamuur hem in feite nou nog gewoon weer helemaal af. En dat moet dus met elk exemplaar gebeuren. Waar komt het verhaal nou vandaan? Dat mensen inderdaad, wat je nou beneden in de kelder zei, dat mensen het eerste gietsel willen hebben. Want kijk, als je siliconen, verlies je daar dan ook detail mee? Nee, dat verhaal komt er vandaan dat dit materiaal, siliconen, dat bestaat eigenlijk pas sinds de jaren 60, 70. En daarvoor werd het in andere materialen gemaakt, in mallen die meestal per gieting slechter werden. Nou heeft dit ook niet het eeuwige leven hoor. Want het gaat een jaar of 8 mee en daarna wordt het zo bros, dan kun je er nog wel een keer een was uithalen, maar dan trek je de mal bijna altijd kapot. Dus na een jaar of 8, dan kun je dit niet meer mee doen, dus dan valt hij uit elkaar. Die onderdelen die moeten dus allemaal aan elkaar gepast worden. Dit zijn gewoon hulpstukjes kanaal die eraan zitten om te zorgen dat de was goed omhoog kan komen. Dit is zijn arm, daar zit nog een stukje gietrecht eraan. Je ziet, het is niet zo heel erg zacht, hè. Zo. En deze komt straks zo. En dan moet dit hier aangemonteerd worden.
Het is nu de gewoonte dat, zoals hier het hele rijtje staat, je zet in de winkel gewoon de brons neer. Vroeger gebeurde dat niet. Vroeger maakte je of in was of in klei je origineel. En dan werd daar een gips van gemaakt, daar werd een mal van getrokken, daar werd een gips in gemaakt, die werd helemaal afgewerkt en die gips die werd getoond. En een klant die zei aan de hand van die gips, dat wil ik in brons, in marmer, in zilver, ik wil het een beetje meer zus, ik wil het een beetje meer zo. Vandaar dat er ook van dit soort werk van allerlei dingen bestaan, met en zonder onderbroeken en vijgenblaadjes en zo. Dat was gewoon de wens van de klant, dat werd gewoon zo gemaakt. willen omschrijven zelf dan? Oh, dat is heel moeilijk. Het heeft misschien nog het meest te maken met wat op een gegeven moment de Berlijnse school heette. Waar mensen als Van Hildebrand en Eberlein en zo in zaten. En Rauch. Mensen die hier vrijwel onbekend zijn, daar moet je echt voor naar Berlijn toe. Voor een groot deel de oude Oost-Duitse collecties. Het bestaat nog wel. Daar zijn echt hele mooie dingen. En verder waar ik mijn ideeën uithaal, waardoor ik geïnspireerd word, dat zijn ook soms hele andere dingen als Grieken. Een ander plaatje, ik weet niet of je dit kent en voor wie het is. Een man die heeft een hele serie gemaakt, gewoon van zijn 2 zonen. Er zijn hele mooie plaatjes bij, waarvan ik er zelfs sommige wel gebruikt heb om gewoon mee te werken. Dat is Picasso. En dat is dus niet Grieks. En bijvoorbeeld een verwantschap met Rodin, dat is voor veel mensen bekend. Weinig. Rodin is wel eigenlijk de start geweest van mij als beeldhouwer. Ik was in X7 toen ik voor het eerst een beeld van Rodin tegenkwam. Dat is L'Âge des Reines. En op dat moment had ik eigenlijk echt het idee van ja, dat wil ik ook. De tijd was er niet na. Het milieu waar ik uitkwam was er niet na. Het is pas later eigenlijk op gang gekomen. Maar dat beeld ben ik ook altijd nog wel gek van. Het andere werk van hem eigenlijk helemaal niet zo erg. Het is allemaal veel te impressionistisch. Ik zie het liever strakker. Rodin is steeds meer naar het grote gebaar gaan werken en zo. Dat is niet wat ik wil eigenlijk. En heb je wel voorbeelden van andere beeldhouwers? Ja, je vindt overal en nergens wel dingen. Er zijn dus dingen van Eberlein, van Rauch, uit Frankrijk, Dastanière. Het zijn allemaal namen die hier volslagen onbekend zijn. Het werk is er nog wel, maar je moet er echt naar zoeken. In Frankrijk moet je bijvoorbeeld echt zoeken in de regionale musea. Want in de echte grote musea vind je het nauwelijks. Iets wat vrijwel niet hier bekend is Wieland. Een man die ik gewoon zelf ontdekt heb zonder het te weten. Ergens in de jaren 60 in Oslo is een heel groot park wat helemaal door hem aangekleed is. Er staan, weet ik hoeveel honderden beelden staan daarin. Dat behandelt gewoon het hele leven van de mens. En is eigenlijk vrij recent. Die man die heeft nog doorgewerkt tot in de Tweede Wereldoorlog. Gewoon deze dingen. Maar het is hier niet bekend. Je vindt het in de literatuur vrijwel niet. Je moet echt de boer op om het spul tegen te komen. Wat voor soort werk maakt hij dan? Is dat vergelijkbaar met wat jij doet?
Ja, hij was ook heel veel bezig dus met het hele leven, met kinderen tot volwassenen. En ik denk dat ik wat uitbeelding van een stuk levenskracht ook gewoon van hem een heleboel heb opgepikt. Gewoon. De stijl is niet echt hetzelfde. Hij heeft een hardere, strakkere stijl. Zeker op het laatst van zijn leven zag dat er toch behoorlijk granietachtig uit. Veel van zijn werk is ook in graniet gemaakt. En dat is niet de manier waarop ik graag werk. Ik doe toch liever wat gedetailleerder. Maar hij beelde ook de jonge mensfiguren uit. Ja. En je krijgt er nog wel eens wat kritiek over, omdat het verkeerd begrepen wordt. Ja, maar ik zeg altijd maar, met dat soort dingen, it's all in the eye of the beholder. Figuratief werk is net zoals non-figuratief werk. Het is niet echt descriptief. Je kunt het interpreteren. En als iemand de dingen die ik maak graag als erotica wil interpreteren, dan kan ik hem dat niet verhinderen. Dan doen mensen dat. Maar het heeft er helemaal niets mee te maken. Wat is je basis? Hoe bouw je dit nou De op? basis is gewoon een frame van, in dit geval, het is van aluminium draad. Zoiets zit hierin. Ja, het wordt gewoon opgehangen. Hier. Dat is het vervelende voor grotere dingen, die moet je wel ondersteunen. Het is heel erg lastig als je die paal hier hebt, want je kunt onder bepaalde hoek het niet zien en je kunt er niet bij. Ik werk niet graag zo, maar soms moet dat gewoon wel. Dus aan de basis zit dit hier gewoon in. En dan wordt er van roofmate, van een hard polystyreenschuim, maak ik meestal dingen als het bekken en de borstkas en de schedel. Want dat zijn dingen die nauwelijks van vorm ooit veranderen. En daaromheen begin ik gewoon de spieren op te zetten. Dit is al een heel stuk verder. Hier zit al gewoon huid en alles ook al omheen. Maar hier is ook zoals haar. Het wordt eerst helemaal kaal gemaakt en pas op het allerlaatst dan komt er haar omheen. En die enge spelden, dat is geen voodoo, maar dat zijn gewoon punten waar ik zeker moet zijn dat hier zit altijd een stuk bot onder. Het zijn plekken die altijd vast op zijn plaats moeten blijven, die mogen niet veranderen. Als je hier iets aan gaat veranderen, dan gaat de hele pose kiepen en dan klopt het niet meer. Maak je wel eens portretten in opdracht? Ik heb dat wel gedaan. Ik zou het nog wel willen doen, maar op het ogenblik staat mijn hoofd er niet zo na. En ik vind het ook wat beperkend. Wat ik nu doe is, ik ga wel uit van een model, maar ik hou mij niet aan de portretgelijkenis vast. Als ik denk van het ziet er eigenlijk beter uit zo, dan verander ik het gewoon. En bij een portret heb je die mogelijkheid niet. Dan zit je er gewoon aan vast dat je die gelijkenis aanhoudt. Het wordt steeds meer autobiografisch. Van wat beleef je eigenlijk op het moment dat je ontdekt dat de hele wereld voor je open ligt, dat die er is. Dat je dingen kunt die je helemaal nooit vermoed had dat je zou kunnen, dat je ontdekkingen doet. Een hele mooie tijd, vond ik zelf. En dat probeer ik gewoon ergens vast te leggen. Maar dat heeft dus helemaal niets te maken met wat heel veel mensen erin wensen te zien. Dat ik dat gewoon bloot doe. Dat is omdat ik gewoon het in essentie puur wil neerzetten. Ik doe het zonder kleren, maar als ik er nog meer af zou kunnen laten, zou ik het doen. Alleen ik weet niet hoe je dat vorm moet geven. Voornamelijk zijn het jongens, hè? Ja. Is dat een soort zelfbeeld wat je neerzet? Een soort ontdekking die je toen zelf meemaakt eigenlijk in die leeftijd? Ja, dat is eigenlijk de reden dat het jongens zijn. Ik heb als meisje namelijk op die leeftijd niks meegemaakt. Ik begrijp gewoon, op dat niveau begrijp ik vrouwen ook niet. Omdat ik er zelf gewoon niet één ben. En ik heb wel van vrouwen en meisjes wel beelden gemaakt, maar die bevallen me gewoon veel minder goed. Dat is,
dat kan ik niet van binnenuit beleven. Dit wel. En in wezen de essentie van jouw werk is dat, zoals je vaak beelden maakt van jongens die in balans zijn, heeft dat ook een symbolische waarde, een symbolische betekenis? Ja, symbolisch. Dan zou je er misschien een heleboel fruit op los moeten laten. Dan kun je dat vast misschien wel vinden. Maar waar dat balanceren vaak gewoon vandaan komt, het komt weer uit twee dingen. In de eerste plaats is het iets wat je op die leeftijd mensen ook vaak ziet doen. Gewoon met hun lichaam gewoon het evenwicht zoeken. En het levert vaak mooie, spannende poses op. Want er zijn niet zo heel erg veel basishoudingen waarvanuit je echt een gespannen beeld kunt opbouwen. Dus dat zit er eigenlijk hoofdzakelijk in. Maar ja, als dat symboliek moet zijn. Och. Ik ben steeds onderweg om een bepaald complex van gevoelens gewoon neer te zetten. Gewoon van, wat gebeurt er binnen in een mens als hij zo oud is, als hij dit allemaal voor het eerst ervaart. En wat je aan de buitenkant ziet, dat zijn gewoon anatomisch min of meer correcte beelden, maar dat is gewoon een uitdrukkingsvorm. Het zou misschien best anders kunnen. Maar het is mijn keuze, het is mijn stijl. Dat ligt heel erg dicht gewoon tegen mijn persoonlijke visie op het leven. Ik vind gewoon het lijf van een mens best belangrijk. Nou, het is gewoon het voertuig van de geest. En dat hanteer ik gewoon om dit soort dingen neer te zetten. Maar de anatomie is dus niet een doel op zich bij mij. Het is net zoals olieverf bij een schilder ook geen doel is. Dat is een middel. Anatomie is bij mij gewoon ook een middel. Als je denkt dat deze beelden allemaal anatomisch correct zijn, dat is niet zo. Ik begin meestal wel met iets wat anatomisch correct is. Maar daarna maak ik er een beeld van. En dat betekent dat er vaak heel veel dingen in veranderd worden. Die helemaal niet meer kloppen, maar die er gewoon een goed beeld van maken. Je vindt het beeld overal. Van Rodin, een van zijn eerste beelden die hij echt op de markt zette. Toen hij nog bij de porseleinfabrieken in Sèvres werkte, geloof ik. Dat heet L'Âge d'Airain, of het bronzen tijdperk. Het wordt nu getoond alsof het ontwaken van de mensheid is. Ik heb daar nooit verder iets van geweten. Op mijn 7e kwam ik het tegen en ik was er heel erg van onder de indruk. Ik dacht, dat wil ik ook. Dat ontwaken. Ontwaken? Helemaal niet. Pas een paar jaar geleden kwam ik in een monografie over Frémiet, een Franse beeldhouwer die hoofdzakelijk dieren maakte. En die tot heel die clan van de academie hoorde. Een brief tegen die hij aan Rodin schreef, waarin hij zei van, ja, dat beeld van die verslagen krijger is best leuk, maar je moet die stomme speer weglaten, krijg je een heel ander ding en je zult zien dat je het dan wel verkoopt. Het is dus gewoon helemaal niet een ontwakend iemand, het is iemand die een speer vasthoudt met de punt naar beneden en die gewoon echt, hij heeft de strijd verloren. Dat is het. En zo worden dingen dus soms, ik had het daar straks ook over, het is net wat de kijker erin ziet, hè, en wat voor titel je erbij zet.